Na onze roadtrip in Frankrijk spraken ik en Oemi af met YouTubers Fenergy en Veldex. Ik heb wat heel vets gevonden. Heb je gevonden? Gratis. Wat wonnen ze als ze een divisie hadden gewonnen? We bezochten die dag enkele locaties, maar Robin vertelde ons over een zeer bijzondere locatie. Jongens, als je in deze kamer komt, ga niet schrikken. Een boerderij met een woonhuis vol opgezette dieren. Je kijkt nu naar Ferme Hibou. Oké, we zitten nu aan de achterkant van die boerderij. Moet die eigen stol kijken. Buren hebben ons al gezien. Hè? Ja, de buren hebben ons gezien. Oké, we komen nu in een of andere grote schuur die half ingezakt is. Maar er staat echt nog heel veel. Oké, we zijn nog maar net de locatie binnen. En een van de eerste dingen die wij zo zien is dat hier gewoon een stuk van een vliegtuig ligt op een hooizolder. Dus dit is gewoon een stuk vliegtuigje. Ligt gewoon op een hooizolder. Echt, what the fuck? En je hebt echt zo'n ding, zo'n een hendel zo. Wat zou dat? Nee. Ik weet niet hoe zou dat werken. Is er voor op te stijgen niet gedaan? Dat is een sportvliegtuigje, of niet? Hoe is het vliegtuig hier gekomen? Ja, dat vraag ik me dus af. Maar ja, hier zou dus een of andere kamer zijn met allemaal opgezette vogels en zo. En dat willen we natuurlijk zien. We kunnen hier niet super lang blijven, want ja, de buurman heeft al gezien en je weet natuurlijk niet of dat iemand is die snel iemand opbelt of niet. Hé, wat is het? Dat is de kerk, is dat? Ik voel het wel terug. Zit er iets in die kooi? Wij zaten een beer. Ja, Henk. What the fuck? Iemand heeft gewoon een pop in die kooi gestoken. Oh, hier zit dit ding zo'n koets. Voor aan de koets te hangen. Ja, daar zat dan een paard voor. Er zat dan een paard voor. Dat die koets voortrok. En daar is ook een baby. Wat mij ook opvalt is dit hokje waar al die riemen en zo hangen. Die deuren, dat is zo, ja, glas. Ja, Robin Govert en de rest komen hier nu ook aan ondertussen. Omi gaat kijken wat er boven is. Ja, de huis, ja, met die opgezette vogels. Nee, dat huis hierover is gewoon bewoond. Oh, wacht eens. Nee, dat huis, daar woont niemand. Dat is gewoon de huis waar die... Daar zitten gewoon die dieren. Dat is gewoon een verlaten huis. Dus dit zijn de stallen waar die dieren zaten. Ik denk dat we niet opkomen bij het huis. Ja, inderdaad. Ik had het gewoon in het huis. Oké, Oemi, we hebben een weg. Ja, maar nee, daar is een deur open. Je kunt er gewoon binnen. Dat is ook nog iets, dat wil ik. Ja, ze zullen zelfs ook eens kijken. Dus we gaan nu het huis binnen, waar al die opgezette vogels en zo staan. Het stinkt hier. Holy shit, daar riekt hij echt naar mist. Via de boerderij hebben we de deur gevonden. Een schedel? Dat doet niet aan een schedel, was een dingen. Zie je die ogen en zo, dus in het donker. Ja, dat is echt van een horrorfilm, die jassen die hangen hier. Er is echt alles nog, al die potten. Wat zit er allemaal in? We komen nu het huisje binnen. Of ja, we zijn nog net buiten. Hier liggen weer poppen. Oh my god, al die poppen. Die oude schoenen. En hier zat de hond. Maar die heeft zoveel kooien van dieren en zo. Zou die vogels zijn eigen vogels opgezet hebben? Oké. Oh my god, er heb ik bij. Ja. Er is een schedel Waar ligt een schedel? van een beest. Holy shit, dat is echt. Schedel van een beest.
Wat hebben jullie gevonden? Echt waar. Ik gewoon dingen van haar. Wat? Zie je, heeft tanden. Er ligt hier gewoon een schedel, wat? Er ligt in dit huis een schedel. Jongens, als je in deze kamer komt, Wat is er? ga niet schrikken, maar ik vind het echt oprecht. Wat ligt er dan? Dit is Liggen daar die het dieren? engste- Ja, dit is het engste wat er ooit Liggen daar die dieren? Maar Hier besef liggen dit. alle dieren. Nee, maar dat is nog niet eens het ergste, ik zweer het. Nee. Dat maakt me nieuwsgierig. Voordat ik straks... Dan waren we verder door die gangen. Vol tekens en lakens en... Dit was een slaapkamer. Maar het is helemaal getrashed. Is er ook nog een... Oh, dat is pas vast, schat, een kuikentje. Is er een keuken? Oh my god, schat, dat is een eendje. Dat is een eend. Dat is een kleine eend. Jullie gaan echt allemaal... Schat. Ik denk dat is nog niet goed voor. Dat is nog vis, precies. Ja. Ja. Schat, die dingen op je das. Er staan geen dingen op of niks. Nee, geen stof of niks. Dus ik ben echt wel eens benieuwd wat hier nu te zien is. Is dat... Oh my god. What the... Dit zijn inderdaad allemaal opgezette vogels gewoon in die kast. Zean die was er echt fier op dat die het is zo licht opgeschenen en zo. Wat de hel. Allemaal opgezette vogels en dieren en... Wat de hel. Een pauw. Maar zouden die nog geleefd? Is dat vleermuis? Ja, gewoon een vleermuis of... Nee. Of is dat een vliegende eekhoorn? Een vliegende eekhoorn bestaat niet, schat. Jawel, dat bestaat wel. Vliegende eekhoorns, bestaan die? Volgens mij niet. Ja, wat is dit? Gast, dat is... What the fuck is dat? Wat? Is dat, wat is dat? Is dat een... Dat Een is tak. een tak. Oh, oké. Daar stond eens op. Dacht jij een slang of wat? Ja, ik dacht een slang, man. Een slang. Maar daar lag een ding en een eend en een baby eendje. Dat er eigenlijk nog een babykuikentje of zo is. Dat dat nog vers is, Ja, maar hè? die Ja, kamer maar daar. niet, dit is nog vers, hè? Ja, nee, Dat is niet opgezet, hè? Dat is niet te zien. Maar die kamer daar. Oh, what the fuck? Ik stond... Ik denk gewoon dat het zo'n geest die gewoon geleefd of zo. Ja, maar daar is het nog. Die kamer daar. Ik vind die... Dit is niet leuk, dit is niet leuk. Ik ga nog even verder kijken. Even verder kijken wat hier is. Wat? Dit is het vetste. What the fuck? Is dat een haas? Ja, maar kijk eens hier. Het spuitje ligt er nog. Wat de hel? Hier ligt een mes gewoon, hè? Zo van die messen je eigenlijk dieren mee hakt, hè? Een kat! Wow, what the fuck? Die motherfucker heeft gewoon een kat opgezet. Ik hoor hier dingen van, ik vind het hier echt Dit is echt... ziek. Wat de hel? Dat is ziek. Oké, het is best wel vies als je dan zelf thuis katten hebt lopen en je ziet dan ineens een opgezette kat. Ja. Ja, nee, dat snap ik niet. Dat is echt... Er ligt hier een mes gewoon voor dier te haken. Die is echt niet normaal. En het zit nog helemaal vol. Dit was de keuken. Hier, dat zit er in die ijskast. Kijk, dit. Beschimmeld eten. Tabakspijp, een mes. En hier staan een trofees. Van 2004 nog een trofee gewonnen of zo. Er kwam hier nog een ander kamertje binnen. Ik denk dat het een living of zoiets was. Wat is dat ding op die verwarming? Ah, een kruis. Het was een Jezuskruis. Maar het is zo gek dat hier zo nog twee... Normaal is het gewoon zo. Maar nu is het zo twee... Dat heb ik nog nooit gezien. Gewoon walkie-talkies. De matten zijn hier ook gewoon van tierenvellen gemaakt of zo.
Maar ja, hierboven is ook nog een hele verdieping waar die mensen slapen en zo. Hopelijk zijn er niet zoveel van die opgezette dieren. Want het is best wel... En een kelder, hè? Ja, wat gaan we daar vinden? In deze gebouw, een kelder. Oemi. Nee, ik ga niet mee. Oemi, het is hier krakelig. Er is nog een zolder. Hey, ik weet niet wat jullie doen, maar ik ga op de zolder eens kijken. Nee. Ja, eigenlijk, hier is nog wel iets vets. Er liggen zo van die oude platen, zo LP's. Een hele bak vol eigenlijk zelfs. Ik weet niet. Ik hoor muziek. What the hell? What the actually fuck? Oké, dit is niet geëdit. Wat de hel is dat van buiten? Gelukkig kwam die enge muziek van buiten en niet van die creepy zolder. Dit was Fermhibo. Elke zondag om 9 uur upload ik een nieuwe video. Wil je hiervan op de hoogte gesteld worden? Abonneer dan zeker op mijn kanaal. Holy what the fuck?